Nice stream, hope they don't give creative though. Welke joinen we? Waar is mijn Bjarn? Ik weet niet of de minst is dan. Ja, beter door, want ik heb al een code. Ja. Je kijkt wel iets van zo'n waar. Lief man. Als ik een oefening mijn faction of zo. Ja. Wacht, ik had even een code aanpassen. Er is zo'n waar dan weer anders. Niet eens een 6 5. Hallo. Dacht die haak naar wat zijn. Ja, die ging mee. Ik word buiten gesloten. Ja kijk, wacht zijn. En deze had net 10 van je. Jawel, die haak wel. Echt nee, doe haast die neppen. Maar dat doe maar beltje. Nee, ik ga echt in. Yes sir. Deze had ik niet meer. Ah, ronker. Die van deze is vol OG. Hè. Ja, joh. Wees dan weg. Ze trainen onder. Ja. Is dit een naaien? Wat dik? Deze is wel dik. Oh wacht, die pakt gewoon alles op. Oh, ik kan wel echt kuppen. Kijk. Wat ga je dan? Ah, wat de fuck. Ik wil leak voor iedereen focust. Viel me net veilig. Ja, pak Ja, het. ik heb nog net focus in mij meer jongens en dan. Huh, hoe dit zo lied? Oh. Ja, echt niet, jongen. Wat haat ik die game? Hij won het iets echt. Dat ging al. Dan heeft hij echt kutloot. Hoe kom je maar even zo'n goede loot, jongen? Ja, nee, ik moet reloaden. Oh. Kut man. Oh hey, ik kan wel. Die echt gewoon drie Ja, omdat ze meer kills zien, dus denk ik. Ja. Nee, waarom ga ik nog back to her? Ah, ik haat het zo, hè. En dan komt ze wel weg. Wie wacht je wel? 7 was wel dus joint. Maar ik heb een Alles of niks? Alles Jan omke. Hè? Alles Jan, gewoon. Ja, jongen, ik heb fucking een Grease Attack gekregen. Dus Ja, ik heb green tag, maar ik zeg dat het vroeg lezen, dus ik zo vaak. Oh, dit is mooi loot, jongen. Oh, ik heb zieke loot, jongen. Ik had trail legendary ding. Ja, ik heb echt fucking Ik ga geen hout of zoiets. Ik ga niks. Ik ga geen hout. Nee, kijk nou.
Zeg maar. Nee, ze krijgen dat ik net te hakken. Maar hak ik het nou wel gewoon, maar... Misschien is het soms de beurt en dan werden we geen zonder uit bij mij. Ik ga dan net met z'n allen focussen, dat is echt waar. Oh nee, kut. Ja, maar je focussen, dat is echt waar. Oh nee. Ja, die zit ons... Ja, Bjarne, dat mag ik deden. Oké, let maar. Ja, ik ben echt... Ja, dat heb je net zo sprint verdiend. Ja, kutcirkel. Hoe low is die dan? Hoeveel HP hier de C nou had? Ja, weet ik niet. Ja, Bianca wordt weet je. Hij nog wel shield. Nee. Maar dat houdt nog een hoek uit, ja? Dat is echt mooi. Ja, kijk niet wel. Ja, daarom, ik wacht je, ik stil nog gewoon eens. Ik zal iets worden. Hij gaat niet zo snel. Ja, maar dat dacht ik al, dat is super snel. Ja. Nee, ik ga het best. Waar komt het best? Huh? Oh, die wordt leuk. Ja, hallo. Oh, ik had al niet. Ga weg in ammo. Ik Ik kijk doe geen materials. Huh? Bij mij wordt het er wel leak afzet als ik materials haal. Daar zit je. Lekker op het best. Haal je materials? Nee. En, Ja, nee, rot op man. Kut dronken. Ik ga echt heel luid, is niks goed. Ja, wat is het? ja, 500. Ja, dat was het. I just need it. To get the hell Ach nee, out. Kevin, we zien hem ook in het team. Dus wat kan we doen? Huh? Huh? Ik zeg het, die is dat een ding. Ja, je krijgt kapot. Ja, maar dat is echt nadat ik in hout. Ik heb het. Hoeveel HP hier is op jou? Dronken. Maar het is behoorlijk. Nee, oh, hoe dan? Dit is internet. Video jongen, dat is 20 weg net. Oh. Ja, dan moet je best wel doen. Rustig. Rustig. Ieder streamt weg al. Hier gewoon een shot, dus dat als ik wil, maar op je ziet niet kijken. Nee, ik ga weg in. Oh yes. Hoppatee. Dit is een mooi speel. Ja, maar ik krijg weg in materials. Ik ga boombo. Ja, kut ja. Ik doe hem vrij harder nog. Nee. Ja, Bjorn, echt weer. Die kan gewoon te hebben. Ik krijg gewoon 0 bal met. Bjorn, hoe hoog is dat vol bal met? Ja, volgens mij krijgt hier niemand dan de hele tijd.
potje wie dit. Ik weet hoe je lang maar achter de hut gaat doen, dan lijkt het. Nu heb ik haar papier niet zo vol. Hè. Ik denk dat gewoon de winnaar of zo, die krijgt dan de loot, denk ik. Nee. De hout en zo. Ja, Nee. Ik zit maar eerst omdat ik de meeste eeuwen. Oh ja! Huh, dat was dit net gedaan. Ja, ik had heel veel bombaars gehad en ik weet het allemaal. Nou, moet je goede loot. Ja, ik kan weg in, ik kan weer niks. Oh, ik had het niet. Huh? Hoe krijgen wij de hele tijd niks? Ik kan het gewoon haken. Kijk, die zo'n komt, leuk, leuk, leuk. Ik weet niet, wat is dat? Hoe ben ik zo skate? Dankjewel. Ja, goed dan! Nee, dat ken het. Huh? Die grenade. Ik zie 200, 900 jou en Jochen weg. En op die denk ik, hier is een grenade die, hè. Nee, het hitte die 2 keer. Oh, man, dat is het. Beter dat wij niet zo door, waarom je dat nou een keer doen? Ja, Nou, 1 keer en dan werd het ook dan niet zo hard, werd het ook door alles krijgt. Oké. Die haag ik nog te staan. Nee, beter krijg ik hout. Nee, ik krijg wel niks. Scheiding, dus de game hard, man, even man. Ik ken de beter aan die song was, dan we hebben gewoon hout en alles krijgen. Ja jongen, laat wat! Ja, ik ben zo skate met het ding. hallo. Hey. Hallo. Doe dat niet, doe dat niet, Jeroen. Oh. Echt wie je het hebt. Ik hou nieuwe HD en ik kom met een bruute nee, nee. Nee! Ik zit dit op de cirkel. Oh. Ja, ik heb een kill, maar die is veel. Wat? Ik heb gewonnen. Ja, trap maar werkt vrij niet. weinig. Ik doe die trappen, maar ja. Toen moesten we maar in de storm liggen. Nou beter dan we die horizon was. Ja. Ja. En nu kunnen we het Zo, ik stel hem wel even in, ik ga hem nog ergens spelen. oh, waarom is het op de Deveren, yeah. Dit is het. GG, ja guys. Leeuwen, best trekken bijna. Kom jong.
Is iedereen erin? Ja dus. Let's go, boys. Good luck. Wie heeft de bedoeling? Ja. Wat is het dan? Oh. Dan was je omheen gaan en dan was gewoon die woorden eruit hakken en dan wist het. En er komt echt een zoon, dus dat zijn ze goed vast. What the hell are you talking about, boy? Wauw, yo, ik ben skate. Heavy. Heavy. Oh, ik ben net zo achter dit al. Nee! Oh, lo, wie is zo? Ja, ik is wel 63. GG. Oh jongen, ik doe die niks. Ik race hem ook. Frank doet zijn ding op in hasses. Oh, wat is het fijn. Oh, is het fijn. Om een lekker kind te zijn. Oh nee. Ja. Die is bitter. Die is bitter. Ik wil die quickspeed boosten. Ja. Dit nog eens. Daar is iedereen. Oh mijn god, ik was zo niet. Oh nee, dat is niet leuk. Ik heb een fucking hard. Hoor op! Ja. Ja, daar ben ik echt naar snipe. Ja, this game is very good. Onder het genotje van een hele big shield. 2 zelfs. Ja, dan kun je misschien 2. Ja, nou ik nog weer net een keer, ga ik hier op feest. Ja jongen, wij zitten gewoon zo te strijden, ik echt niet zo lief te dommetje. Ik wil mijn kill nog. Yes! Dat is nou even naar. Deze vind ik wel leuk dan die jongen. Oh, ik ben zat hier, jongen. Oh, dit is wel lekker wat ik nou haal, hè? En waarom? Hoe broden die bonkers krijgen? Ja, oh god, die willen echt erg zeggen. Nee, maar sorry, dat moest ik gewoon even. De tank omdat ik een racecar wil. Oeh, close to the final.
Hou op, Jeroen. Nee, Jeroen. Waarom hit ik niks? Waar is Bjarne? Oh, daar. Hoe dan? Hoe breek je dit kutwapen? Ja, Kevin, nee. Dynamiet gaat echt goed. Dat is echt oneerlijk. Nee, hoeveel van die dingen had je nog van mij? Ja, oh mijn god. Dit verzin ik. Hoeveel van die dingen had je van mij? 4. Nou, dat is toch vol, man. Dat is gewoon niet. Nou, dat je het echt. Oh, dit is kut. Ik moet lachen. Ja, nee. Beter. Ik ben helemaal een moeder geweest. Al die looting, maar ik had nooit wat doen. Ik ken het niet. De hele tijd dat ik maar mijn moes naar beneden wil, kon ik niet alleen kunnen walken. Hoe kost het nog een foto voor mij? Wat zal je weer dan? Ik hoop dat ik nu weer nog. Oh jee. Ik ben 6 keer dood. Hoeveel HP hier is nou? 84. Oh. Nou. De heel ding komt altijd van het eindje van boven. I'm a race car. Are you guys a race car too? Yes. That's pretty nice. Do you know what is a race car? I cannot speak English. Kevin, du bist echt slecht in Engels. Sorry. Nee. Gooi me. Oké, ik ben echt heel goed in. Jan is nou weer fris en fruitig, omdat er lekker weer op de kamp is. Waar is iedereen? Oh, daar. Ik heb erom. Nee! Oh, hij moet reloaden! Ja, ik heb Ik wil het zitten en alles. En opeens had hij mij. Ja, hij is nog aan de 80. Hij is nog niet aan de. Wat easy had. Check. Ja, Ja, zie je wel. Hè? Wat is Hij was ze campen, maar dat maakt niet. Nee. Ik doe het. Dat werd tijd. Strijders. Ik denk dat wie. Ja. Oh, wat harde loot. Gadverdamme. Oh, ik krijg een mooi spul. Ik ga hoe heet het, een tactical. Ik get de blik in.
Jongen. Ja, nee. Wauw! Shut up! Ja, shoot, jullie tag, joh. De OP. Nee, nee. Iedereen werkt nu, hè? Rot op, hè. Nee! Ja, kom op, pak hem. Kill hem. Nou, weer naar dons en doe fucking pussy. Nee! Ronken! Lekker ronken, pak hem, Huffendel. Hij hield. Nee. Opronken. Ja, kom op. Oh. Ja, weg, hè? Op Dit ben ik net van die wijn. Dit ben ik net van die wijn dronken. zonder dat er iemand niet ziet, die Ja, dat zag ik kijk! Dat zag ik kijk, dat is echt naar. Ik weet wie het viel. I know how it feel. I know! Hoezo haakt hem in keel? Ja, weet ik. Ja, kom niet haten dan, kom niet haten. Dikke loot. Aldermachtig. Ik echt dikke moed. Nee, ik krijg kutloot. Oh, ik zit er al. Nee! Nee! Kevin, hou op! Nee, één laatste Kevin. Net al. Nou, ik ben weer. Nee, ik raad op. Nee. Ik ben helemaal goed. Oh, Björn, jongen. Komt er niet in mijn minigun. Kijk hoor, kijk, ik wil net met mijn minigun. Oké, ik Ja, heb dat wel is wel de dynamiet of exploding wapen. Geen twee dingen. Ja, Björn! Ja, dat lijkt me een minigun. Wat een Björn. Spreek hem helemaal vol. Ja! Ik haat dit, hè? Echt wie is. Nou, waarom is het goed? Nou, al je miniguns erop en dat ook nog even. Ja, nee, ik kan hier naartoe komen. Doe nou ding. Please. Oké, hè. Ja, wie doet dat? Die zegt rond weer dan. Ja. 2. Ja, nee, ras op. Ja. Ik ben zo in. Nee, wie broek heeft dynamiet, Björn? Ja, Die nee, zijn er ja, met dat gaat die die broek. broeken. Björn had de broek. Oh nee. Ja, goed dan. Oh, ik kan. Oh. Ik ging de nieuwe Jan, maar ik kan het
I killed myself with dynamite. I need to get this elimination. Nee, dat komt reloaden niet. Nou, nog één keer. En dan? En daarna even nog los. Yo. Wie komt bij mij? Komt dat niet? Ja. Björn, hoe krijg je een kill als je het niet hit? Ik veel. Ja, dat vind ik wel lekker. Dit is echt kakroet. Overmachtig. Jongen, was net zijkast, dit lootjes van mij, jongen. Jongen, ik ga een green AR, een blauwe tag, een green SMG en wat grenade. Dat is een better shot eerst maar. Ja, nou, die shot die mag je dus. Ja, focus hier maar weer. Oh nee. Binnen die. Oh, Björn. Nee, Nee, ze is op echt rood een herkennen. wijze. Ja, Ron kan me shallow, jongen. Ik betekent al lower als die. Nee, controleattitude, wacht even. Huh? Zo ver, hè? Dat gebeurt niet. Je kunt niet. Ja, dat is echt waar, dat was echt gek. Huh. Dat komt zo uit. Oké. Nou, dit mag niet weer weg. Ik ben heel goed. Nee, ik moet niet treffen! Oh, Ah, ik lekker ken die. haar. Ja, jongen, ik val vaak onder de die. Jongen. Ja, fuck you, dat is Krajek. Nee, waar kunnen we op staan? Ik. Ja, en we zullen nog wat doorslaan. Zo ver, no kill Kevin niet weer. I got that kill. Oh, ik I got that kill. Nee, dat was net zeiken. Ik had staan SMG, staan tactical, best een SMG en ze snipen. Oké, ik kan je snipen, dat is. Ja, nee, welke die dan? Nee, welke boek? Ja, Björn, beter dat het gewoon een body is ofzo. Wat? Zit je nou eigenlijk als je niet in het hoekje? Al doen we, hè? Nee. Ja, nee. Zit dat iedereen op mute gaat? Ah, Lilian! Give me! Lilian! Jongens, no top killed! Nee, Nee, jongen. is er nog mij? Jawel, de wist no killed. Hij zit heel goed erin. Hij zit nog shield te drinken en nog meer. ja, En dan hij hebben heeft we wel al een min dat je hem nog net haalt. Want hij weer shield te drinken, ja, lekker Lilian. Kom op, you got this, easy win, kom op! Ja! Oh jongen, nee Lilian, kom Oh op, nee, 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 nee. Lilian, nee, Lilian! Oh, die slaat het echt naar. Ja, daarna shield met 8 HP. Kom op, Ronke, ik ben vrij. Ronke, ja! Ronke, hij doet het gewoon! Ronke, jongen! Ronke, we pistoolbaas. Wat een held, wat een strijder. Nou, nou Oké, even niet no, ja, hoor. back to him. Ja, back to him. Ik heb nog een keer vechten en het boeit me qua weinig.
Ja, we kunnen al in het derde. Ja, oké. Ja. Was dat Louis? Wat er? Death Run. Ja hoor. Oh, ik zie je wel hier. Chill Louis. Ah! Oh nee, wacht, die van Scissors? Oh, je bent... Die fall dead run. Ja, doe maar. Oh nee, oh dat vind ik echt fucking naar. Ik ben net als Kom Louis, neem maar mee dansen. Louis aan. Minder nog kijkers? Nee, val me in. Nou. Ja, ik. Jongens, Zie ik je hier me? op, hè? Zie je me? Volgens mij. Zie je er op? Ja, dat vind ik wel. Oh, ik mag ook doen. Dat is meer echt een safkaart hoor. Ik bedoel. Ja. Ja, kijk, maar... Wat ik zeg, Ronke! Ja, hoe ga ik niet volgen? Ik krijg falling damage in het ding. Best dat deze leuk is, hè? Ja. Ja, jongen, hij moet worden schaam. Hij is echt moeilijk. Nou, want dat is zo lang. Hey Ronke! Ja nee jongen, doe terug meer aan de kant. Lekker. Ik weet het al, doet het niks. Ik had voor de eerste PRL al. Jongens, wat ben je Ja, man? Bjorn! Jongen, Ron gaat even zeuren. Hoe was je er doorheen komen dan? Ja, maar Bjorn is buiten. Ah, hè. Je moet gaan missen, hè. Ja, Julian! Wie krijgt terug? Ja, ben. Nee jongen, de blokkeer is mijn kruis weg. Ik blokkeer helemaal niemand. Echt wel. Vond ik echt gemeen van jou. Oh, doe Ja, ik. jij wel, maar gewoon. Ik haat het echt, hè. Autorun is altijd al bij mij. Nee! Welke level ben je? Ja, autorun. Kut autorun. Ik haat het dus. Welke level ben je? Ja, jou ook. Maar autorun is heel bijzonder. Ik ben blauw jong. Shit. Ja, maar ik spring nooit verkeerd! Ja, maar ik race me aan echt goed, hè. Dus iedereen die netjes scheldt wordt ik in. Ja! Iedereen die netjes scheldt wordt ik in met machine. Want Ja, dit voor hier. de 3, maar dat was even hoor. Ja, ik ben er klaar mee! Kevin jongen. Ja, ik vind het nog Ja, wel ik krijg leuk. dit zwarte scherm. Ja, ik ben hier voor heel lang. Officieel Fortnite, ik vind een kutspel. Oh. Nu gaan we pistool, jongen. Rebel. Ronken dan normaal jongen, de hoen. God jongen. Nee, oh. Doe je zo maar een beetje. Jongen, autist. Maar wacht, ik ga weer naar de zon. Ja, wat de hel is dit? Dit is wit. Ja nee, dit level is echt fucking na. Kut level toch. Ja, Ik wil roken met direct naar je. Oh! Nee, Kom op nou. Oh mijn god! Oh ja, dat doe ik zo dit ding. Ja, ik ben echt meer. Allemaal, wat ben ik nu?
Wie de min space is dat? Rond wissel ik hier dus. Oh mijn god, rond zit ik weer. Ja. Waarom? Dit keer is het hel, jongen. Nee, nee! Ja, we wisten ook. Ja, nee. Ja, wacht, maar geen mensen naar de bovenkant springen. Mag omheen springen en dan het vuur pakken. Leeuwina, doe me zeggen. Prutsen. Ja, ik vergat te springen, oké. Nee, niks nog Oh, dit is mooi. nu echt een A-level. Ik ben zelf Wat? gelegd, hè. Toen al rodding. Oh, nee, dit is ja heftig. Oké. We kunnen dan echt wel proppen dan. Ja. Jongen, wat je weer naar je krijgen. Oh mijn god. We kunnen weer wachten. Ik ben er. Ja, Maar, oh, trappen man. ja, ik wil geen hel, hè. Wat? Ik heb bovenprotectie proberen. Hoe hij met hel, even serieus. Ja, maar je zou denken dan het eerst nemen. Nee, oh, stronspultje. God. Oh. Let me know one keer fucking. Waar die dat? Waar schreeuwt? Nee! Oh, Waar schreeuwt Dessen? Dat weer naar normaal. Je fucking zit een koude rotje. kutspultje. Trappen man. Kut, Kevin! Ik Wel fucking. Oh, waarom? Jongen, dit krijg je terug, doe fucking. Nou is het ook deze. Ik pak hem. Jongen, wat dan? Jongen, oh, dit is. Oh, toen al. Rodding, godsamme. Ja, lief, ik heb proppen man. Ja, rot op met die proppen vandaag. Ik get het hel in. Dat story, hè? En die kut homo emote. Maar hop. Jongen, wacht dit nou op een stream komen. Ik heb proppen gehad. Ik wil een claim uit. Ik ben er echt goed. Nee. Ja, nee, dit. Ik verwijder deze stream, jongen. Maar dat is mijn Jerry, dit is echt fucking Ja, autisme. verwijder je niet. Ja, dit is echt. Nee. Ik maak één terug zien, hè? Dat story, hè? En die kut homo emote. Oh god. Maar hop. Wacht dit nou aan de stream komen. Oh, dit is echt naar. Wacht, hè? Oh kut, ik ben uit creative. Is Leeuw weer aan zien, maar dat... Ja, kom. Ja, ik kom er al. Hey, Leon, had die stream op? Hoe gaan we hier stream? Ja, precies. Nee, we gaan naar de. We gaan naar Fortnite naar de Boys deel 2, hè? Ja, maar snel, dit is maar mooi hoor. Wij best. Ja, ik liefde prongelijk, ik ben er. Oh jemig, dikke lag. Ja, je begint wel straks. Hey, LA, en dan wil ik zeggen. Dit is echt cool, jongen. Ja, jongen, doe maar zo, dit zag ik. Als je dit zegt, Julian? Ja. Nee. Oh, get it! Oh. Maar is de back houden. Staat gameplan. Je mag even staan. Julian, doe was even in the end day. Wat dan? Iedereen is spectate nou, iedereen is spectate. Oh. Oh mijn god. Oké, dit is echt een teaser hoe ik kut proppen mag. De most endgame van, oh mijn god. Nee, door endgame. Alsjeblieft, dankjewel. Endgame. Fast shit dat. Geniaal. Nee, het is shit. Ja, ik Shit. vind er niks, hè? Ja, ik...
Het shit net in options, oké? Nee! Dat is niet easy. Ja, doe je op escape. Wat, waar? Dit is dat escape. Hoe kies je waar dus namen is? Ja, dat is het. Ja, nou, dat weet ik echt wel, maar het zit er net bij. En dan is de leave, create, back to hub en endgame. Waar gaat dat? Dus shit geen endgame bij. Ik ken het hier wat op mijn controle. Ja, iedereen back to hub. Leon, go ahead. Iedereen back to hub. Oh, wat een hel. Ja, lijkt lekker. Ronk, jongen. Doe eens echt ergens. Oh, wacht even. Ja, nee, dit is dus met te vroeg staan. Wat? Nee! Blijf een endgame. Dat shit er net bij, godsamme. Get the leave, ik ken niks. Ik ken niks. Ja, ik ken niks. Geet terug naar... Ik snap je. Nee, geet terug... Oh, jongen. Ja, nou, Oh. back to hub. Ja, we wonnen het. Nee, ik ken dat niet man. Nou, Leon, net dat gameplan. Dat haak ik naar die in. Jezus Christus. Godsamme. Oh, back to hub. Leave creative een dan. Oh. Godsamme. Oh. Je weg even al die back to hub. Nee, nu krijg ik nog joinen horen. Ja, Ja. Oké, jongen, doe echt shabby. Oh, fucking, oh. Deze blote wol op, ja, dit is echt fucking. Ja, sowieso, jongen. Dit was Funny Moment, 100% zeker. Lief creative even rokken. Nee. Ja, nee, maar ik ken dat net. Ja, ik ben nodig uitzetten. Dat is bol. Ik Dit is zo Ik ben fucking echt dom. Je bent echt shabby, hè. Oh. Rood best wel. Hallo, nou, ik zei toch dat hij dus door moest streamen, want er waren we wel bezig met, maar... Wat, hè? Ja, Leon, ready. Ik doe een bed met proppen. Joh, meestal niet nodig commercieel. Speel in een stukje terug, want het laatste idee. Ja. Leon, dit is bloot wel online, toch? Oh, Ronkie, jongen, wat een figuur. Leon, dit is bloot wel online. Ja. Waar is Teun Elzinga, jongens? Ken je hem die? Hoi Teun. Ik ken je net, maar bedankt dat het sim. Ik heb niet maken. Waar steun, waar is dat? Ja, weet Nee, ik ik ben niet. echt weg. Jongens, dit is de eerste onbekende, dit is super chill. Waar is dat, Jan? Welkom Teun, wat is het help op de strijden? Wat een heel dat strijden. Ja, dat weet ik echt niet, maar... Hoe wist u dat hij het is? Dus hij is toch Teun Elzinga, Leon? Nou, ik voel Ja? mij een code. Mijn H is hier nou. Oh, Teun. dat is net. Geen teun, Pieter. Ben je zat flusteren, joh? Maak ik naar derde of zo? 1, 9, 1, Dit doet hij. 5, 5, Haal die kop even weer. Laat Rookje zitten op. ja. 8, 6, 2, 6, Zit op. 9, Dat is
shit op. Shit op en wat dregen hond. Nee, dat is niet een Bjarne, dat hoort net, ja. Dat was gewoon Niels. Je waren hem niet naar je game, Nee, man. die had dat volgens mij, zei hè? Kevin? Juist. Je waren hem niet naar je game. Hey. Nou hè, over het nou net werk. Nou, iedereen wacht. Is iedereen er? Ja. Ja. Kijk Romke, wat zullen wij wijzen? Ja Romke, lekker pik. Lekker pik jongen. Oh Romke, zo lekker. Oh Björn, nu maar ziek je. Maar wat zullen we Ken ik werken? die gebeuren? Nee, ik geef heel verkeerd van. Oh, wacht, ik toch heel verkeerd. Ik geef heel verkeerd. Dan moet je wachten nog 6 seconden. Ik is zo'n goede spot. Romke, kom direct bij. Nee! Ik ben zo'n wat in. Ja. Ik heb echt nooit vrienden. Romke mij. Waarom had ik toiletpapier voor me? Ja, weet je. Oké. Dat bij het iedereen. Romke, ken je mij jongens doen? Oh lekker Romke. Kom maar. Romke. Ja, ben je er al haast of? Weet ik veel waar hem zitten. Waarom had door op toiletpapier? Ja nou. Ah, jij, ik zeg niet, want ik zie jullie aan. Romke. Ja, jij hem. Ik zie op Kan je jaren. me doen? Ik zie op jaren. Hoe kom je hierin? Ik zit er net niet zien. Nee. Ga, rennen, Romke. Kom, nee, Romke, nee. Waar zit dan weer de shit dan? Wat wie killen we jou wijzen? Nee, dat weet ik niet. Shit er weer. Waar is Romke nou dan? Hier is mijn achting. Oh, dat is echt een dat jij niet hebt afgelopen. Ken waar is toe? Wat een hel, wat een strak. Oh, ik had hem. Daar is het. Pak hem. Ja! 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 Wat de fuck is dit in zijn auto? Ja, wat de hel dat zijn? Nee, dat zijn dat wel fijn. Ja, maar doe eerst echt origin. Daarom krijg je damage. Nee! Oké, ik ging net met de doors in. Nee. Hoor zien, jij maar jongen, ik word een beetje leuk man. Oh. Jij bent met dat biest dan. Ik heb Jeltje en ik zie er really nice. Je Kevin? Oh. Ik zeg niet zo lang. Silent team. Ja, maar je maakt wel even leuk. Je maakt net zo'n heel pussy boos zitten en zo. Hey, Kevin, of mij. Oké, dan hebben we nou eens een floating ding voor. Silent team. Hoe laat ik... Oh, mag ik 4 minuten wachten? Nee. Nee, no. Seconde. No. Kevin? Je maakt echt een beetje leuk dan, je maakt dat leuk precies zitten. Ja nou, Essen, wie ben gewoon verslaafd, oké? Wat is er met hersen dan? Essen zei hoe lang kun je hem op een Dyna streamen, no livers? Ja, dan moest je bek dicht houden. Ik scan met random in de video.
Ik drop dit kut in en dan dingen hè. Even gebouwd. Dan ging ik droppen. Oh, Kevin, kom eens. Kevin, kom eens. Kijk dit. Kom eens. Ja. Nee, zo is een plan. Wow. Nee. Oh, ik wist een dik standbeeld jongen. Nou, nog een keertje. Dit is wel grappig. Kevin, dit is wat ik bedoelde. Oh ja. Ja, wacht even. Ja, wie kan endgamen? Zit please white. Nee. Ja, lekker boy, lekker boy. Kijk, dat staat weer mijn cat er ook in. Oh, please. Let niet, nee, ik zit op Bjorn. Nee. Nee, maar Bjorn die zit stil. Bjorn is het. Oh nee. Kevin jongen. Nee. Nee, nou net al die dingen neuken. Bjorn, dus je binnen. Ik zeg niks. Kustgebouwen. Oh, ik ben er horen. Wat? Zit hij daar? Er zit gebouwen, dat is misschien. Nee! Ja, daarom jongen daarnaast. Ik nooit nog maar die samen niet man. Nou, waar zit je in? Julian? Ja, die waat die vinger in zijn hart. Jongen, als we net kunnen vinden dan was wel echt een down. Ja, joh, dat was heel min. Hij staat giant en hij staat goed. Hij staat tering grut. Ja, Romke, bijna. Nee, jongen, nee, dat. Wat, dit? Ja, nou is die kom nog meer. Ja, nou ja, dit. Huh? Hoe was je damage kregen, Romke? Ja, omdat ik het niet scared of zo. Je bent een dikke Romke is noob. wegzakken. Jongen, je mag een keer ergens anders ziekje. Hij rent eigenlijk weer, Romke. Ik ben waar. Dit is wel echt fysiek lang. What the fuck? Nee. Maar, nee. Wat maakt hij je dek? Wat volhouden wij hier doen, joh? 1000. Wat Bjorn, volg mij, ja? Volg mij. Ja, je moet die kabouter weer in. Helemaal niet. Wie zei dat? Ja, maar je maakt gewoon niet zo leuk dan. Ik begon ik met Björn. Wat komt er? Ja, ik maak nu zelf een dikke reus. Leuk is echt nog niet dingen. Oh, die strijd moet bijhouden. Oh jongen, Kevin hoeft niks maar een ding. Ja, pak het even, ja? Deze? Gewoon bedden. Ja, kom, en volg mij, volg mij. Dip. Wacht even, oké, ik ga hem goed. We komen jullie halen. Die daar, sowieso.
Dat. Oh. Ja, was dat fluitje in de kill komen? Ja, maar ik ging gewoon net zo. De kabouter, jongen. Er zit hier ergens boven. Ja, kom eens in mij. Hij heeft hier een cactus. Ja, kom eens. Haak een Nee. goed plakje. Ja, weet ik veel. Kut, ik was net erin. Ja, Ronke, wil je aan beter helps? Hier is het niet. Ja, hier rek. Oké, Bjorn is there. Ja, respect ik mij. Oh, ik moest eigenlijk een cactus. Ja. Ja, respect ik mij. Ja, maar Ronke die zit ergens gewoon bij hem net kunnen pakken. Met zo'n, Oh, dat. Oh, dit is. Oh jongen, dat plak je fucking goed, jongen. ja. Nou, rennen ook. Rennen, dan moet ze rennen. Dat is wel een mooi goed rennen. Kijk, ik ben fucking dichtbij. Ja, weet ik, maar ja, ik stop gewoon muziekje, want het is gewoon na. Kevin. Oh, yes. Hey, Julian. Ik doe je wat chill met hem, maar ja, hè. Ja, ik weet ook wel eens wie is, Jeff. Maar ik kon net komen. Heel, ja. Oh, dit is... Ik wil. Ja. Geef nou een potje of nee? Jawel. Ja, ja. Ja, beter dan we in een andere map doen. Zo, of nee, let maar. Nee. Nee, straks. Ik moet een ziekje. Nee, Bjorn. Hou op! Ja, stel die kutcream nog steeds aan? Ja. Ja, ik moet u doen. Nee. Oké, dan doe ik hem naar het potje. Jo. Zo gebeurt echt gewoon iets wat ik gewoon net verwachtte. Zullen we zo'n speel zetten? Ja, sowieso. Je zit hier. Ja, kom. Kabouter is echt snel. Ja, maar dit is echt na. Ik wil dit net wel, dit is echt Julian, zo. hier stinkt best wel iets van. Als je maar zoiets van. Maar dit is zo saai, want we hadden nog niks te doen met muziekje. En als we een stuk stappen, is het echt saai. Als ik bijvoorbeeld zeg maar die gewoon die Fortnite mag. Jij hebt hier een ping, fluit even. Nog een keer? Nee, net wel.
Hij is tyfus grut, dus Echt? ja. Types, dit ding is... Oh. Oh! Ik zelf dit. Zullen we het ons dan? Ja, beter. Ja, maar ze hebben die game ook wel eens proberen. Welke game mode? Nou, die na, jongen. Dat ook de stream uit. Oh. Ja, ik mag het trouwens even sporten. Dus. Oké. Wat? Ik wil de stream uit. Ja.